1 schot, 8 Italianen, 1 Noor, 3 Nederlanders, De Rooij, Van der Velde en Zoetemelk, 2 Duitsers, 2 Zweden en 4 Zwitsers. En met dit gezelschap hebben we nog 1 3/4 af te leggen voordat we hier klaar zijn met het wereldkampioenschap. Wij gaan voor dit moment even terug vanuit Praag. Ik geef terug aan Joe. Nu op kop. En wie neemt hij daar mee? In ieder geval Marc Madiot en Gilbert Duclos-Lassalle, zoals het zich van afstand laat aanzien. En daarachter de groep, de andere 30 man dus. We hebben een rustpunt even gehad. Ik denk ook dat de andere renners gekomen zijn van de schrik. Hier rijdt Baroncalli op kop met Ino in zijn wiel. We hebben dat rustpunt gehad omdat die renners allemaal dachten, ja, Ino, waar komt die nu in hemelsnaam vandaan? Dan nu, de grootmeester heeft laten zien dat hij het aan kan. Ik denk nog met voldoening terug, moet ik zeggen, aan die minuten van daar straks toen die Ino met een geweldige sneltreinvaart op deze groep tijd won en ook aansluiting vond. Dat was echt wielrennen van de bovenste plank. En het strijdplan van alle ploegen hier vertegenwoordigd in de kopgroep zal nu wel gewijzigd zijn. Want nu hebben ze Ino erbij en daar hebben ze mee rekening te houden. Maar zoals Jean straks ook al zei, 8 Italianen in de kopgroep. Wat doe je daarmee? Baroncalli, Battaglin, Contini, Cavazzi, Masciarelli, Panizza, Moser en Saroni. Het zijn niet de eerste de beste. En aangezien de heren een soort van een akkoord hebben, moet je geweldig voor ze opletten. Ze hebben dan weliswaar Saroni en Moser naar voren geschoven als het tot een sprint komt. En de ronde en een klein stukje erg selectief is geweest. Want dat komt vrijwel nooit voor zo in de finale van een wereldkampioenschap. Dan zijn we meestal met minder als je een groepje van vrijwel al of het parcours gelijk. Het lage begintempo van de eerste 200 kilometer toen we onder de 38 kilometer per uur reden heeft natuurlijk ook eraan meegewerkt dat de koers in die eerste uren niet zo hard is geweest. En ook gisteren bij de amateurs waren er maar 2 licht voorop en toen kwamen daarachter ook een man of 50 die bijna van dit wereldkampioenschap der amateurs een eindsprint maakte. Ik hoor voor de 34 koplopers van Ismael Legarreta is er na een verwoede achtervolging, dat was de man die bij Ino was, ook ingeslaagd om zich bij de 33 anderen te voegen. En overziend dit veld moet ik meteen hier de opmerking plaatsen dat als deze 34 Freddy in Ostuni al wereldkampioen werd en die, zoals u wellicht weet uit de beelden van de Tour de France, liefst 5 etappes in de sprint kon winnen. Een razendsnelle man die zeker niet kansloos is in dit pak dat nu op weg is in de afdaling. Freddy Maarten die dit seizoen een geweldige comeback heeft gemaakt en die nogmaals, als het op een eindsprint aankomt, met die 8 Italianen en de 6 Fransen misschien wat onwaarschijnlijk, maar wie weet niet kansloos zal zijn. En nog steeds 3 Nederlanders in dit koppeloton, De Rooij, Van der Velde en Joop Zoetemelk. Joop die dan toch de criteria na afloop van de Tour de France zeer goed heeft overleefd en die hier de hele dag door een frisse indruk heeft gemaakt. Ook een Johan van der Velde zou misschien, als de afstand er is nu afgelegd, een 270 kilometer niet te zwaar voor hem weegt, toch met zijn mogelijkheden om te demareren misschien nog iets kunnen ondernemen. Hij heeft een versnelling in de benen, maar of hij er nog toe in staat is, ik weet het niet. En dan Theo de Rooij, die zo'n voortreffelijke indruk heeft gemaakt in de Ronde van Duitsland, 3 weken geleden beëindigd, waarin de Rooij alleen de Italiaan Contini voor moest laten gaan. Contini, 1 van de 8 Italianen in deze kopgroep aanwezig. Even nog een blik op de commentatoren en dan komen ze daar voorbij met Sven-Åke Nilsson, die een voorsprong heeft genomen. Sven-Åke Nilsson en dan Johan van der Velde achter hem. En daar gaat ook de Wolf, Freddy Maartens waarover ik sprak. Joop Zoetemelk ging daar voorbij, Stefan Mutter en de anderen van dit 34-koppige pelotonnetje dat de rest van het veld volkomen kansloos heeft gelaten. Want bijvoorbeeld Henny Kuiper is hier gepasseerd op 7 minuten en 30 seconden achterstand in een groep die volkomen kansloos genoemd mag worden. U zag daar dat Sven-Åke Nilsson, de Zweed in Belgische dienst, die vorig jaar nog ploegmaat van Joop Zoetemelk was, 2 jaar geleden is het alweer, dat hij daar een lichte voorsprong had en dat Johan van der Velde, de
ter achtervolgers leiden. Ik ben toch benieuwd, is de Zweed Tommy Priem die tegenslag heeft gehad en die nu zijn achterstand aan het goedmaken is. Ook een van die betere renners uit Scandinavië. Ik ben toch benieuwd wat dat gaat worden in die laatste 10 kilometer. Want ik kan me het haast niet voorstellen dat al die Italianen en Fransen die hier in meerderheid vertegenwoordigd zijn, dat zij het zomaar op een eindsprint met Freddy Maartens laten aankomen. Want natuurlijk is na 281 kilometer, daar gaat Nilsson, of hij het risico met Freddy Maartens te sprinten aandurft. Sven-Åke Nilsson voorlopig. En dat is Panizza, gevolgd door Johan van der Velde. Dan daar in derde positie Ino. Hij kijkt, hij wikt en weegt natuurlijk. Wat gaat het worden? Zal die eenzame Zweed zich zijn 33 achtervolgers van het lijf kunnen houden? Daar is hij. Geeft natuurlijk, dit is de groep, om voorop te blijven. U kijkt naar de Mière, Fransman, dit is Moeter. Dan Contini. We gaan naar voren in die groep. En zien Ino in derde positie. Panizza leidt voor Johan van der Velde. En dat is Sven-Åke Nilsson. Als hij maar niet stopvalt. Het is een verraderlijk parcours in die zin. Kijk, nu Kelling begonnen. Daarna kwam de groep. En heel wat terug. Sven-Åke Nilsson, een man die al langer meegaat. Heeft een goede staat van dienst. Ook, zoals ik zei, als helper van Joop Zoetemelk. Ik weet nog dat hij in de Tour de France op een cumulatiepunt in de helft van het noorden in een kopgroep van 10 zijn wiel afstond aan Joop Zoetemelk, die toen daardoor de gele trui kon veroveren. Maar die tijden zijn voorbij. Joop rijdt alweer voor het tweede seizoen bij Peter Post. En nu heeft dan Nilsson de zijde gekozen van een De Muynck en een Grigillon. En al mag je dan niet spreken van merkend belangen in dit wereldkampioenschap dat individueel per land, per ploeg is. Ach, insiders weten het wel beter. Voorlopig heb ik de indruk dat Sven-Åke Nilsson een beetje stil is gevallen. Hij moet natuurlijk nu de tol van die inspanning tijdens de sprong verwerken. Maar hij conserveert nog altijd zo'n 100 meter voorsprong. September 51 in Malmö geboren. En professional geworden in 1977 na een zeer goede Tour de l'Avenir. En buiten uw beeld hoort u misschien de bel voor de laatste ronde ook voor Peter Winnen, die hier in een groepje van 10 voorbij komt. Terwijl Sven-Åke Nilsson nog steeds de groep vooraf gaat. Het zal niet lang meer duren trouwens. Want alles ziet ernaar uit dat de groep waar Panizza straks gas gaf, dat die zodra op hem zal neerstrijken. Ik moet een beetje denken aan de Waalse Pijl van 2 jaar geleden, toen die ook zo vooruit was. En een hele lange tijd een klein gaatje met de hem achtervolgde wiel. En toen Saroni over hem heen kwam. En toen was deze brave Zweed kansloos in de eindstuk. Maar dat was net zo'n parcours, dat kan niet aan, dat ligt in zijn vermogen. Want we zeggen dat hij helemaal stil op een fiets zit. Gaat te ver. Maar hij durft het tenminste aan. Hij weet zich uiteraard geklopt dat hij hier de sprint aangaat. En dit is dus de strijdwijze van Sven-Åke Nilsson. Die ben ik ook al in het bezit is van een Olympische titel in 1976 in Montreal. De 4 man op de weg gehaald. Het is een van de betere coureurs uit het koppeloton. Kan een boel, maar is niet de hoogste hoogvlieger van het gezelschap. Goede tijdrijder, goede klimmer, kan klassiekers aan. Ja, en dan sta je hier op zo'n wereldkampioenschap en je zit in een groep van 34, waarin alle grote jongens van de wereld rond je verzameld zijn. En wat doe je dan? Hij heeft in de groep achter hem Grigillon en Van Kalster. Maar wat is dat op dit moment waard? Maar die streep komt steeds dichterbij. Ik denk alleen dat het breekpunt in de laatste ronde niet hier beneden nog gelegen is. Maar zo direct als we dat wipje daarboven maken,
Want daar waar we constant demarages hebben gezien, daar zal het waarschijnlijk ook nu alweer gebeuren dat men al versnellend, staande op de trappers, even naar een lichtere versnelling toe mensen vooruit stuurt, zoals de Fransen dat constant hebben gedaan. Het verschil is 10 seconden. Maar u weet, als u een vaste volger bent van professionele wielerkoersen, dat een peloton op een grote kopgroep op hol geslagen, dat is vrijwel niet meer te stuiten. En dan kan je, zoals Nielsen hier doet, de vrij grote versnelling ronddraaien. Dan ga je er gewoon toch aan. Daar is niet tegen te doen. Zo'n groep werkt samen, zet elkaar uit de wind, neemt goed over. En jij zit hier in je uppie. En je moet maar tegen die wind opbollen. En hoe lang heb je nog wat over? Hoe lang kunnen die benen nog ronddraaien? En waar stroomt, zoals Peter Binnen dat ooit zo fraai uitdrukte, waar stroomt het cement je spieren binnen? Hier is het vrij lommerrijk. Het loopt wel op, dat kunnen we zien. Nog niet echt lastig. Wel op de achtergrond is voor het grote peloton, of wat daarvoor doorgaat daarvan. De mededeling hebben gekregen dat de heren Raas en de Vlaming de remmen hebben toegegeven. En in het peloton rijdt Henny Kuiper nog wel rond. Maar wat is het waard als we hier zijn bij deze eenzame fietser die juist op dit moment de moeilijkheden gaat voelen. Sven Anker. Daar is de groep al met Contini voorop en Grieky Lyon. En nu moet Sven Anker Nielsen bewijzen dat hij de hardrijder is zoals wij hem toch uit de Tour kennen. Want vergeet niet, hij werd dit jaar 8e in de eindrangschikking in Parijs en me dunkt, dat is toch een hele goede prestatie. En het geeft aan dat we hier te maken hebben met een renner van meer dan middelbare klasse. Maar kijk, dat is nou het verraderlijke van dit parcours. Sven Anker Nielsen valt stop en daar komt Ino. Ino en Saronni en Thaler. Saronni op kop, daarachter Thaler. En daar Ino in derde positie. Maar ook Johan van der Velde. En Grieky Lyon, de Wolf. Kijk eens, Van der Velde is goed in het wiel van Ino. Kijk maar eens, dat is heel slim gedaan van Van der Velde. Want als je één wiel moet hebben, dan is het dat van Ino. Sven Anker Nielsen staat op het punt om achterhaald te worden door Ino. In tweede positie Van der Velde, in derde Saronni. Me dunkt dat dat een gezelschap is. Jammer voor de Zweed, maar hij zal waarschijnlijk in de kraag worden gepakt als het tempo daar niet stilvalt. Kijk maar. En de barrage. Saronni weer. Saronni durft aan en die gaat Saronni nu halen. Ino niet. Ino laat de Belgen het werk doen en Van der Velde blijft bij Ino met Thaler daar links. Nielsen is op de hoek en dan komt Saronni. Dat is een mooie finale van een wereldkampioenschap zo. Een hele saaie dag geweest. En dan toch die kopgroep gevormd door exploit van de Wolf en Van der Velde. En die Belgen gaan elkaar nog een keer drinken tegen nu in de finale. Ja, dat kan natuurlijk als je dorst hebt. Vervolgens kregen we de geweldige krachtsexplosie van Ino. En toen Sven Anker Nielsen. Nou krijgen we weer zo'n lang vlakstuk. Mooi in dat bijna gouden licht van deze gouden stad. En de motorman van de televisie heeft straks duidelijke opdracht gekregen om niet meer voor het peloton te verschijnen, omdat hij dat de koers zou kunnen beïnvloeden. Ik vind dat volstrekt een flauwekul, maar waarschijnlijk vertrouwt de hoofdbaas van deze koers, de UCI-functionaris, vertrouwt het werk niet van de motorrijder. Zo zijn we genoodzaakt om de koers op dit moment met nog 5 kilometer te rijden van deze kant te bezien. Dat is puur jammer. Want aan het fietsen van de Gareta hebben we niets. Hoe aardig het ook is. En eigenlijk vraag je je af, ja, hoe kalm rijden die laatste hier van die groep daar, alsof daar binnen 4,5 kilometer geen wereldtitel te
weggeven is. Maar waarschijnlijk zijn ze wat duf van 7 uur, 16 minuten en 2 seconden nu op de fiets gezeten te hebben. Ik kan me dat voorstellen. Dan wil het geestelijk ook misschien niet meer zo. Dan blijven die impulsen uit die je toch nodig hebt. Want wie nu naar voren schrijft, ja, die kan beroemd worden. Althans voor enkele maanden. En die kan veel geld verdienen. Want zo'n wereldtitel die brengt toch, als hij bij de juiste man terechtkomt, altijd enkele honderdduizenden guldens winst op. We gaan weer omhoog. En we zouden erg graag naar de kop van het peloton rijden. Dat kan nu, dacht ik ook. De motorrijder met de cameraman maakt aanstalten. En dan gaan we zien wat er aan kop van die groep allemaal gebeurd is. Het gaat nog niet door. Jammer. Hij mag het ook niet. Je hebt duidelijk gezien, Jean. Hij kreeg het teken, daar blijven zitten. Het is toch een bepaald wantrouwen ten opzichte van die man. En zoals gezegd is dat volstrekt flauwekul. Maar zo is niemand gezien. We kijken een paar 100 miljoen mensen op het ogenblik waarschijnlijk naar de uitzending. En die krijgen dus alleen maar de billen van Machiavelli te zien. Ja, zo lusten we er nog wel een paar, maar hier rijden 34 man naar een wereldtitel toe. En wij zien de... Nu dan. Motor. Maarten staat daar nog in het midden. En de Italianen voorop met Panizza aan de leiding. Dan Gavazzi daarachter. En dat is Saronni die dan terug is gekomen. De tweede man, Saronni. En u ziet de Wolf, die lange Belg. Winnaar van Milaan-San Remo van dit jaar. En Panizza leidt de dans voor Robert Miller, de Schot. Net zoals die tweede jaar in Melange hier demareerde, nu ook. Miller is een ploeggenoot van Duclos Lassalle. En zijn jump is niet sterk genoeg. Want de Italiaanse sneltrein haalt terug bij. Duclos Lassalle met de Wolf in vierde en vijfde wiel zitten daar goed geplaatst. Net zoals Serge de Bière, de Zwitser rechts nu. Daarvoor de Wolf, dan Duclos Lassalle, dan zit daar Saronni. En Miller is terug bijgehaald. En de finish nadert voor Freddy Maartens. En voor Saronni. En voor Ino, de snelste sprinters in deze groep, als er bergop niets meer gebeurt. Johan van der Velde daar rechts in beeld in zijn specifieke stijl. Nog altijd in het wiel van Ino. Kijk maar eens. Dat wiel laat hij niet los. Ino daar en Johan van der Velde daarachter. Zo gaan ze omhoog. En als er op een machtsprint aankomt, wel, dan mogen we Ino niet uitschakelen als kanshebber. Ino daar links in vierde positie. Griek Lian zit daar van voren. En dat is ook Saronni nog steeds. En op kop rijdt dan Griek Lian daar. De Wolf ook erbij. En even losgelaten was daar Batalin. Ja, een sprint om een wereldkampioenschap, een sprint van 34 man. Het is ook jaren geleden dat gebeurd is. Maar het gebeurt toch. 5 Fransen, 4 Zwitsers, 2 Zweden, 2 Duitsers, 2 Spanjaarden. Daar heeft u het koppeloton top en met. Nog steeds Panizza, die geboren knecht, met in zijn wiel Saronni. Daarachter de Mière, dan Ino. En als het goed is, moet in het wiel van Ino dan Van der Velde volgen. Van der Velde zal denken... Interni causati da vecchie e nuove ruggini tra gli azzurri. Siamo a circa 800 metri dalla linea del traguardo. Sempre Panizza. Baronchelli all'estrema sinistra.
Saronni al centro, De Wolf in quarta posizione, ora è Paronchelli al vertice del cuneo con Saronni in seconda posizione, circa 400 metri. Ecco le telecamere fisse, lanciato lo sprint. Paronchelli, scatta Saronni! Sempre Saronni, ma sta uscendo un belga. Martens davanti a Hinault e a Saronni. Martens, una volata condotta molto da lontano, troppo lunga, e Freddy Martens, che riceve l'abbraccio della moglie, ha beffato tutti. Fra i due litiganti, Freddy Martens ha piazzato la botta vincente. Non può consolare il fatto che a Saronni sia